favoriet is verrassend en competent. Ik weet zeker, al die politiekers zijn intelligent. En gemiddelde IQ van de gemiddelde student. Maar toch is het dat zonder verstand verliezen achter het stem. Kun die aan dat er met zo weinig compasje wordt gehandeld. Ze geven om niks, juist om om geld en handel. Beslissing zijn gepakt met lobbyisten in het achterhoofd. Met de gevolgen accumuleren. Ze zijn massas doof voor de stemmen van het volk. Als je kak belooft is juist om ook lachen. Maar dus is het logisch dat niemand die grap gelooft. En ook de media speelt in een bekke catastrofe. Dat leidt tot het verspreiden van het geloof in een bizarre kloof die is wel te eviteren. Bij elk abonnement heb je een of ander media. Zie een essence pure angst aan het koop. Heel lange afstandslopers, ze zijn naïef. Zien 2 meter voor hun neus en ze is selectief. Hebberige massaile kapitalist verkloot alles door het ontberen van een lange termijn perspectief. Elke keuze die gemaakt is laat rimpelen in het water. Door al die jaren zijn er dus tsunamis ontstaan. Laat dus de agenda zelf bepalen. Het is omdat het boeit omdat we toeschouwen. Want alles dat je aandacht geeft groeit. Hou nu werkelijk eens leven spenderen aan series en bijstaan nu ze droom in de achtergrond met de verveling vetten. Dit is kostbaar. Laat het niet door je vingers slippen, want op het moment kunt sommige dansen voor Guy en ik. Morgen is hier niet beloofd. Dus uitstellen is eigenlijk geen afstel, maar stelselmatig jezelf beroven van de kansen tot creëren van geluk en van voldoening te ontvangen. Het moment dat je iets probeert en dat ook lukt. Al die afleiding, dat zet dus onder druk, geeft dus stress, maakt dus ziek. Het is gelikwukt, het is niet oké, maar het is de norm geworden. De verzameldrang van meisje was te rassen al, maar is enorm geworden door de jaren. Kapitalisme is het taal dat we allemaal spreken. Want dan hebben we niks begrepen van het verhaal dat we schrijven. De drang is radicaal, heel ons leven staat in teken van het wien die je betaalt. We geloven niet meer, maar dat is bepaald. Wat dat we voor zijn van een religie waarin dat het heel centraal staat. Verspel het moment niet dat het goed gaat. Besef dat er nog dagen gaan zijn, dat leven niks van moes toelaat. Rit elke dag vast, lijk of dat je niet eerst naar je latsen is. Er is zoveel te wachten dat prachtig is. We zijn in staat voor mensen op de maan te zetten. We kunnen ziektes genezen in ons bestaan beperken. We kunnen computers maken die alle informatie hebben. Maar wij investeren zelden in het wezen basisrecht. We zijn capabel alles te manifesteren. De mens is ongelimiteerd en kan creëren. Kan gelijk wat dat die nodig heeft in het leven produceren. Maar we onmuschele dagen bezig met het consumeren. Weer in de 16 raden, maar ik vind het nozel hoe dat zulke magische wereld me kan ontgoochelen. Dat we mensen juist om overheft en bucht voorschotelen. Is er niet het of verkeerd dat niemand nooit niet staat te popelen voor te bergen. Misschien is wel het systeem dat sukt en niet de mensen in te luisteren. We gaan allemaal gebukt onder het juk van in een wereld te moeten leven dat beperkt geboren als een ware schepper. Maar geen plek voor te scheppen, het is echt pijnlijk. Normaal zoek dit soort zaken op een melodie toe. Maar uiteindelijk komt het er voor mij op neer dat ik dat in het verleden al gedaan heb. Het is lekker of dat er niemand ooit de waarschuwing verstaan heeft. Ze willen scheiden van elkaar, want te horen ze staan de paradijs te creëren. Van echt te worden zonder prijzen te platten en alles dat we maar kunnen. Maar er open te werken en de anderen ooit iets te gunnen. Maar die ene oren erin en standaard eruit, zonder overdreven het te me zeer. Want ik zijn nu een punt gekomen dat ik een ventje en dan alles zo aangeven dat die wordt wie dat die is en dat die voluit kan floreren. Dat die geen stress moet hebben omdat de wereld zodat niks is gewoon indoctrineren, voorbereiden. De puzzelmaatschappij, die derde onderdanigheid is een beleid alleen maar kan voeren door gemaskerde autoriteit. Fucking zielig, want dit is wat we bereikt en geen oplossing op deze track. Want niemand wil het feit kennen, dat start bij jezelf. Maar laat de liefde je leiden en er is geen andere keuze dan de wereld te verrijden.